Het is vandaag zaterdag 26 februari en ik ben onderweg om een minimalistische landschapfoto te maken. En daarna gaan we fotograferen in het Heempark. Tenminste, we gaan daar kijken of er al een foto valt te maken. De plantjes zijn uitgekomen. Zou wel erg leuk zijn, want het is een heel indrukwekkend en leerzaam park. En dan, nu gaan we hier op het landschap wat uitkiezen. Nu is het natuurlijk altijd wel mooi bij zo'n mooi Hollands landschap dat er een beetje spanning in de lucht te vinden is. Tenminste, vind ik altijd gaaf. Omdat je dan die vibe extra goed voelt in de foto. Maar goed, dat is er niet. Het is bijna geen wolkje in de lucht. Verder vrij neutraal. En daarom zit ik eraan te denken om, ook al schijnt nu de zon, en is het verder gewoon, wel mooi, om toch een zwart-wit foto te maken. En dat puur om dat minimalistische wat meer rust te geven. En hier zie je die soort poortachtig iets. Daar ga ik doorheen en dan kom ik op het stroom van een stukje landschap terecht. Het is echt een leuk spelletje hier hoor. Het is soms een beetje een doolhof met alle mogelijkheden. Maar is daardoor natuurlijk heel veel uit verschillende perspectieven te fotograferen. Ik denk dat ik het daar eens zie staan. Ik moet wel gaan werken met mijn telelens. Die heb ik bij me. En dan denk ik dat het maar goed moet komen. Maar laten we eerst een paar vogels fotograferen die hier verderop in het kleine watertje liggen. Het is tenminste een plas geworden door de regen en door het grondwater wat een beetje naar boven komt. Ik denk dat het een soort gansjes zijn. En laten we gewoon wat dingen proberen. We hebben reflectie, dus daar kunnen we sowieso mee werken. Leuk. Vanaf ooghoogte gaat het wel een beetje saai worden, dus zit ik eraan te denken om hier op mijn hurken te gaan zitten en te hopen dat ik niet in het water of de mudder val en dan vanaf laag positie, zoals de dieren, een foto gaan maken. Wel met gevaar dat het misschien een beetje een platte foto zou kunnen worden, maar dat zien we later wel. Voor de eerste foto koos ik voor een laag standpunt, zoals ik aan het begin van de video aangaf. Wat ik zo mooi aan deze foto vind, is dat de reflectie precies klopt met de houding van de gans. De houding was lekker stoer en lekker vrij. En daarom heb ik deze foto gemaakt. De tweede foto is een opvliegende foto. Twee ganzen die opvlogen. En die kracht die je in het gezicht van de gans ziet, dat is hetgene wat mij overhaalde de foto te maken. Ik vind het wel jammer dat er verder weinig kracht in de achtergrond te vinden is. Aan de andere kant geeft het ook wel weer wat rust in de foto, wat misschien wel wat fijner is. Bij de derde foto ga ik mezelf een beetje tegenspreken. Want aan de ene kant vind ik het leuk als de omgeving wat meer verhaal heeft. Maar ik vind dit iets te veel verhaal. Want de vogels vallen een beetje weg in de achtergrond. En dat vind ik zonde, want juist die vogels geven zoveel kracht aan een foto. Met name die houding die ze dan hebben tijdens het vliegen. Dus dat was even wat jammer, maar ik vond het wel leuk dat er dan op de achtergrond een vrouw liep met een oranje jas. Dit is het eerste beeld wat ik gebruikt heb voor een minimalistische foto. En wat je hierop ziet zijn ongeknakte bomen met ernaast een gezonde boom. En boven in de lucht zijn toch wel wat speelse dingen te zien. Let bijvoorbeeld op de vliegtuigstrepen in de lucht, wat ik met de hooglicht heb versterkt in de nabewerking. Waardoor dat ook weer een beetje een extra verhaaltje geeft aan de foto. Bij deze foto koos ik ervoor om gebruik te maken van het hekwerk dat verderop in het landschap stond. Je kunt hem vinden op ongeveer 1/3 regel van de foto. Wat ik aan deze foto ook leuk vond, was net als bij de vorige foto dat er eindelijk een keer wat in de lucht te zien was. Dan ga ik nu even een heel snel rondje doen door het Heempark. Je vraagt je af waarschijnlijk waarom snel. Ik schat namelijk in dat hier niet zo heel veel te fotograferen valt. Het is natuurlijk nog vrij vroeg in het jaar is. Maar voor hetzelfde geld is het wel het geval. We gaan die foto natuurlijk maken. Dus het is gewoon even een rondje lopen om te kijken of iets te fotograferen valt. En zo ja, dan vertel ik uiteraard wat. Wat? Geen idee.
dan zie ik hier wel even een leuk bankje staan. Met daarvoor een bruine slanke boom. En dat is denk ik wel een leuke combinatie. Ik gebruik een F8 sowieso. En hoe ik met mijn sluittijd ga zitten is een beetje de vraag. Een beetje hoe ik uitkom met het licht. En dat vind ik trouwens ook wel leuk. Want die bladeren, die parijnenbladeren, worden belicht door de zon. En het bankje staat in de schaduw. Maar toch valt er dan net even een reepje licht erop. En daarna fotografeer ik deze kerstpruim. Daar maak ik een aantal macrofoto's van. In ieder geval 2. En alle foto's die ik zo meteen maak, krijg je die allemaal achter elkaar te zien. Stap ik nu over de balk en dan ben ik nu officieel uit het heenpark. Dat betekent dat deze video ten einde is gekomen. Bedankt voor het kijken naar deze video en dan zeg ik, zoals altijd, see you later.